Isabelle est un outil indispensable au fonctionnement d'Euromut. Il est l'intermédiaire entre les banques et la gestion des dossiers de nos membres. We werken met 4 banken en via Isabelle behouden we gemakkelijk het volledig overzicht over onze 80 bankrekeningen. Il faut savoir que Euromut possède 600 000 membres et chaque jour nous faisons plus de 20 000 transactions en sortie et 450 transactions en entrée. Wij maken traditionele producten op een ambachtelijke manier, maar de werkwijze, de structuur van de onderneming, wij laten ons omringen door partners die gespecialiseerd zijn in bepaalde hedendaagse toepassingen. Een van die partners is Isabelle, die ons toelaat ons betalingsverkeer op efficiënte wijze te laten verlopen. De betalingen van onze klanten komen binnen via Coda. Deze Coda-bestanden worden automatisch ingelezen en hierdoor kunnen wij sneller en efficiënter de betalingsopvolging doen van onze klanten. La liberté signifie pour nous en comptabilité d'avoir une vue globale sur la situation financière et cela grâce à Isabelle 6. Vrijheid betekent voor mij dat we als kleine KMO controle en overzicht behouden over de ingaande en uitgaande betalingen. En Belgique, Oxfam est une ONG composée d'Oxfam Solidarité, d'Oxfam Magasin du Monde et Oxfam World Winkel. Avec Isabelle, on économise beaucoup de temps pour la préparation des paiements nationaux et internationaux et aussi pour les suivis. Isabelle 6 nous permet d'avoir une meilleure gestion de nos comptes bancaires. En cas de crise ou de catastrophe, le signataire ne doit pas nécessairement venir au bureau pour signer des paiements urgents. L'argent peut être transféré plus rapidement avec Isabelle 6. On utilise Isabelle 6 pour récupérer des fichiers Coda et les injecter dans notre système comptable. Ceci nous évite de devoir encoder des milliers d'opérations. Veolia Transport is een van de grootste private firma's op het gebied van personenvervoer in België. Dagelijks doen wij een cashplanning van een 50-tal financiële rekeningen. En dit gebeurt zeer efficiënt door het gebruik van Isabelle Corporate Synchronizer en Isabelle 6. 80% van onze leveranciers en klanten wordt automatisch geboekt. Het was vroeger zo dat we terugkwamen van vakantie, dat we vaak 3 dagen nodig hadden om alles bij te boeken. Nu is dit werk op een halve dag gedaan. Het grote voordeel is voor mij dat we betalingen kunnen laten uitvoeren van op afstand. Vroeger was het zo dat wij, wanneer wij een dringende betaling moesten doen, bijvoorbeeld wanneer een bus in pannen stond in het buitenland, wij de mensen fysiek in de boekhouding moesten uitnodigen om te komen tekenen. Liberté signifie pour moi l'efficacité que j'enregistre grâce à la combinaison de Isabelle 6 et notre logiciel comptable. Vrijheid betekent voor ons tijdwinst door de verhoogde efficiëntie van Isabelle 6 en de Isabelle Corporate Synchronizer. Deze besparing van tijd kunnen we gebruiken voor de optimalisatie van andere bedrijfsprocessen. Au sein du département des ressources humaines, nous travaillons avec 2 banques. Nos services de comptabilité et trésorerie travaillent également avec plusieurs banques. Isabelle nous permet de gérer toute une série de comptes, car grâce à un seul écran Isabelle, nous pouvons visualiser la totalité de nos comptes bancaires. En plus, nous pouvons accéder à Isabelle 6 à tout moment et de partout. Dans le cadre de mon travail, je suis régulièrement en déplacement ou je travaille de chez moi, ce qui est une réelle plus-value. Depuis Isabelle 6, le trajet d'approbation se déroule plus rapidement. Un de mes collaborateurs encode un paiement, je reçois automatiquement un mail comme quoi je dois approuver le paiement et il ne me reste donc plus qu'à approuver ce paiement. Kind en Gezin is een agentschap binnen de Vlaamse overheid. Enkel mijn collega en ik hebben handtekeningbevoegdheid. En concreet betekent het dat een van ons beiden elke dag moet klaarstaan om de betalingsbundels buiten te werken. Dagelijks, omdat wij werken met vervaldagen en dus zijn er altijd wel dringende facturen die de deur uit moeten. Wij kunnen heel flexibel werken omdat bij Kind en Gezin telewerk al goed is ingeburgerd en het gaat allemaal zeer snel. Vrijheid betekent voor ons dat wij niet meer gebonden zijn aan één computer. Wij kunnen van gelijkwaarde betalingen uitvoeren. La liberté pour nous, c'est de pouvoir payer nos 3200 travailleurs à temps et à l'heure.